2, 1, de kampioen. Buzo Sint-Elisabeth uit Peer organiseerde afgelopen week de Funathlon. Dit is een jaarlijkse ontmoetingsdag tussen verschillende scholen om jongeren in contact te brengen met sport. PVG van de Boma Vleesindustrie NV. Het wat dienst. Ruime aandacht tijdens deze ludieke sportdag ging naar personen met een beperking. De Funathlon is eigenlijk een integratie-evenement wat wij organiseren met de leerkrachten van Buzo Sint-Elisabeth. Buzo Sint-Elisabeth is eigenlijk een secundaire school waarbij dat alle jongeren buitengewone kansen krijgen. En u ziet het hier, zijn eigenlijk 3 aspecten heel belangrijk. Dat is enerzijds het aanbieden van gekende en minder gekende sporten. Dat gaat dan van BMX'en over quadrijden, maar ook golf bijvoorbeeld. Dan proberen we ook natuurlijk te zorgen dat er integratie is tussen jongeren die beperkingen hebben, maar anderzijds ook jongeren zonder beperkingen. Het derde aspect is dat we proberen de overgang te maken tussen sportclubs en schoolsport. Deze sportdag kan rekenen op de steun van het provinciebestuur. Volgens gedeputeerde Frank Smeets moeten nog meer jongeren met een beperking gestimuleerd worden om aan sport te doen. Bewegen is gezond en zeker voor mensen die wat moeilijker te been zijn of een fysieke handicap hebben of een mentale handicap is sporten zeker belangrijk. En we willen dat als provinciebestuur aanmoedigen. Dat is trouwens onze hoofdtaak van de sportdienst op de provincie, om dat geïntegreerd sporten aan te moedigen. Ik doe veel aan sport ik wel. Ja, ik doe trainen doe ik nou, zwemmen, fietsen doe ik en zo. En dan ben ik fietsen en zo een beetje doen. Dus ik vind het wel leuk, vind ik sport vind ik ideaal en zo. Dus ik doe heel graag wandelen. En elk jaar bij de wandelclub gaan we bijvoorbeeld ter Dole. En nu zijn we ter Dole geweest. Het eerste 10 kilometer naar ter Dole, picknicken doen en 10 kilometer terug. Daarom is het goed dat we laagdrempelige activiteiten, zoals hier vandaag in Peer met de Buzo-scholen, met een aantal instellingen, dat we al die kinderen leren kennismaken met de diverse mogelijkheden van verschillende sporttakken. En hopelijk pikken ze er eentje uit waar dat ze dan wekelijks mee aan de gang kunnen gaan. Sam, voor! Hier, kom! Ja! Sam, we hebben bosspel nu en dan krijgen we een prent, dan moeten we hetzelfde prent in het bos zoeken. En moeten we op de achterkant kijken wat er teken erop staat en dan moeten we dat hier komen melden. Als het juist is, mogen we een balletje hebben. Een punt. De provincie steunt niet alleen activiteiten zoals deze Funathlon, maar subsidieert ook sportclubs die sport aanbieden aan personen met een beperking. Ondersteuning doen we natuurlijk door advies te geven, door mensen samen te brengen, maar ook door financiële ondersteuning. Om infrastructuur aan te passen bijvoorbeeld, of speciale materialen aan te kopen en dat dan te subsidiëren. Bijvoorbeeld een basketbalrolstoel of een rolstoel waarmee men kan rolstoeldansen enzovoorts.